Het is zo'n uur als de skiën van Blauwhoers onder dij beginnen. Dat is likwijls te betiert voor de inwoners van het dorp. Die liggen nog te sliepen, juist wie het Blauwhuis te merken en dat verklaart alles. Blazers van het dweilorkest De Zwalkers vinden dat de mensen maar eens wekken worden matten. Dus gaan ze de toer van de Sint-Vituskerke op, 43 meter hoog. Want het kerk stiert vanwege restauratie in de steigers en dus is er een bouwlift. Ja, we komen op en daar is hij al. Trompetist Witteveen stiert in Blauwhoers bekend als de man met hechte vrees. Nee, ik heb er gewoon gruwelijk hekel om, maar het is net dat ik het ook niet iedereen bekend maak, je zei het net. Maar het was zo, ik heb meer praten bij Groen als die Bob. Dat moest eerlijk weten, ja. Hij wint hem zelf en gaat om 8 uur met zijn collega's los. Blauwhoers wordt wekker en dat net alleenig. Intussen wordt er ook het wereldrecord Tjerke-toerblazen vestigen. Allereerst had dat bestierd. En zo speel je de Zwalkers en Skroze historie. En Witteveen? Ach, die komt erachter dat hij een benauwde hichte van haast 50 meter Olympie kent. Al wie het een striert. Het is een hele ludieke actie geweest. En nou ja, het is een peer-overwinning geweest op u al hier. Omheen te gaan, vooral voor mij. En dan ik nog een hele uur eigenlijk op het spelen. Dat is prachtig. En nou ja, machinaal hebben we heel soort willen, beleven we erom. Laat ik hier maar mee. Met een thee of een thee? Thee.